zijn 's morgens opgestaan. Het ontbijt stond klaar in de serre met heel mooi zicht op een grote tuin. Het ontbijt was volledig, alles wat nodig was, was erbij. Appelsap en uien met spek. En een yoghurtje en wat fruit. De mountainbikes die werden ook geleverd door het Oorschlof. Dus die stonden volledig klaar en tip-top in orde. En even later zijn we vertrokken op Duinengordel. Het mountainbiken in Duinengordel was eigenlijk fantastisch. Een heel schone natuur. Ook een heel schone omgeving. Ook de ondergrond en zo, dat is perfect voor te fietsen, ook voor de kinderen. Het fietsen was zeer leuk, het waren heel leuke paadjes. Met stukken was het wel zwaar en pittig, maar dat was al bij al wel fijn om met de kinderen ook te doen. Ja. Voor mountainbikers is het top daar. Helemaal goed. De papa's zijn nog een heel klein beetje beter, maar binnen een paar jaar halen wij die alle twee in. Smiddags zijn we toegekomen in de frietboutique. Daar hebben we het heel lekker en heel veel gegeten. Katsperps, dat was spaghetti, dat was hamburger. Goed zo, we zijn gaan klimmen op Mayo, dat was ook een fantastische beleving. Zeker voor de kinderen, die hebben hier een hartje kunnen ophalen. Het waren verschillende hoogtes, waar dat wij de kinderen moesten begeleiden. Dus, en dan kosten ze ook nog boulderen, dus dat is een kleinere ruimte waar ze niet zo hoog kunnen klimmen. Maar waar ze dan zonder bescherming vrij kunnen klimmen. Het boulderen was in een oud complex van de mijnen en daar hadden ze een kuil gemaakt en daar kon je in boulderen. En dat was eigenlijk wel vrij leuk. En dat is ook cool dat je zo goed als ondersteboven kunt hangen. Yes. Ja, dat op stap gaan met de kinderen, dat is best gezellig. Ja. Zo is een keer een mensweekend zal ik maar zeggen, of een kidsweekend alleen met de jongens. Ja. Dat was fantastisch. Je hoeft eigenlijk niet ver op vakantie te gaan. Hè. In Limburg vind je alles. Het is heel variërend. En je kunt elke dag een andere activiteit plannen in Limburg. Goed gezegd, joh. Voilà.